Voor vandaag waren studenten vooral via social media opgeroepen om te protesteren. De protestactie die zou gehouden worden op het Fort Zeelandia complex. We merken dat slechts een handjevol studenten hieraan gehoor hebben gegeven. Er is een petitie voorgelezen en vervolgens ingediend bij het directieteam van het kabinet van de president. En de heer Moensi, die het ontvangst nam, gaf nog te kennen dat dit sowieso gegeven zal worden aan de president. We voeren nu naar dit verslag vanuit de ingang van het kabinet van de president, waar de petitie werd aangeboden door de studenten. Raj Mahango legde de volgende beelden vast. Geachte president, wij studenten kampen jaar in en jaar uit met schoolproblemen bij diverse regeringen. Wij merken op dat de problemen veel erger zijn geworden en dat daardoor onze goede toekomst komt weg te vallen. Dit gebeurt mede door de verhogingen die door u werden aangekondigd de afgelopen maanden. Deze verhogingen zorgen ervoor dat wij als studenten in nog grotere financiële problemen terecht zijn gekomen. De problemen waarmee wij nu zitten zijn de navolgende: internetprobleem, schoolkleding, kopieer en uitprinten geld, inschrijfgeld, transportgeld ten behoeve van de verschillende studenten, boot- en bustransport. Dus dan hebben we het ook over de diverse studenten, zo ook wel studenten met een beperking die het niet kunnen permitteren. Toch? Zo ook brood voor de school. We zien dat tegenwoordig brood heel duur is geworden. En we hebben brood hier namelijk gezet omdat wij als student, het maakt niet voor ons als we gewoon brood met boter naar school moeten brengen, maar dat wij met brood naar school kunnen gaan, van huis uit. Kort gezegd, onze standaard basislevensbehoeften zijn van ons afgepakt door deze verhogingen. En heeft ervoor gezorgd dat vele studenten de school niet kunnen bezoeken. Wij vrezen ook dat onze medestudenten die de school niet kunnen bezoeken uiteindelijk in de criminele wereld zullen beladen. Middels deze petitie vragen wij u om de aangekaarte problemen aan te pakken door onder andere de prijzen te verlagen of ons als student van een studentenkaart te voorzien welke voor de helft van de prijs te betalen is. Wat wij verder vragen is dat alle studenten die zich niet hebben kunnen inschrijven door deze maatregelen, ongeacht welke school dan ook, zich op hun school kunnen inschrijven. Daarmee bedoelen wij de studenten vanaf de lagere school tot de hogere scholen, HBO en de universiteit, weer kunnen ingeschreven worden. Hoe de betalingen plaats zullen vinden of op welke manier er betaald zal worden, kunt u als president van al deze studenten samen met uw team de mogelijkheden bekijken en overwegen. Onder andere geven wij deze regering de ruimte om de studenten weer in de schoolbanken te krijgen. Met de ruimte bedoelen wij dat binnen 10 werkdagen de verschillende studenten zich weer, het liefst binnen 10 werkdagen, dat de verschillende studenten zich weer in de schoolbanken kunnen bevinden. Enkele oplossingen die wij als studenten voorstellen: het afschaffen van dubbele salaris en dat geldbedrag in schoolgaande studenten worden geïnvesteerd worden. Wij ondersteunen uw actie om te lenen. U mag lenen als regering, het is uw goed recht, maar dat een deel van het geleengeld ook geïnvesteerd wordt in Surinaamse jonge schoolgaande jongeren in het bijzonder. Het introduceren van een studentenkaart die overal gebruikt kan worden voor slechts de helft van de prijs te betalen of wat er gepermitteerd kan worden. Omdat wij zien dat we er ook ouders die maar 1500 verdienen of minder dan 1500. Dus dan snapt u mij als regering wat ik bedoel.
het aanbieden van studieleningen van 1% rente tot maximaal 2% rente. Mocht de rente veel hoger dan de bovengenoemde renten uitvallen, dan moet ervoor gezorgd worden dat genoeg werkgelegenheid voor afstudeerden is. Zo kunnen zij ook de geleende gelden terugbetalen. 5. Ouders die wel willen betalen voor een kind, maar niet het volledige bedrag in één keer kan betalen, vragen wij dat zij in de gelegenheid gesteld worden om op een lange termijn te betalen. Tot slot zijn wij als studenten bereid om mede-oplossingsmodellen aan te dragen, maar wij vragen u alvast als vader, zowel als president, dat alle studenten die zich nog niet hebben kunnen inschrijven, op maandag 26 oktober aanstaande met de school kunnen starten. Om het schooljaar 2020-2021 goed af te ronden. Wij leggen ons vertrouwen in UPA dat al deze zaken die wij hebben aangekaart het liefst binnen 10 werkdagen tot uiting komen. Want u bent de man met de juiste pen. Met vriendelijke groeten, de schoolorganisatie Studenten voor Studenten, Trekker, Sako Henk. Dus middels deze geven we de petitie aan de president. We dragen het over aan u, of aan u als leden, directie, die hier staan, om dit te overhandigen aan de president, zodat studenten waar dan ook van Suriname, wie dan ook, studenten met een beperking of niet, dat zij maandag aanstaande kunnen starten. Het liefst maandag, maar binnen de 10 werkdagen willen wij bepaalde zaken opgelost krijgen. Dank u wel voor de petitie. Wij nemen dit ontvangst namens de president als directie. En wij zullen dat voorleggen aan de president. En de president kennende zal hij zeker de zaken die zijn opgenomen in de petitie zeker aandacht aan besteden. En we zullen zeker voor oplossingen zorgen. Er zijn wat oplossingsmodellen ook aangedragen door u. En dat zullen we ook meenemen. En natuurlijk is het ook een deel van het ministerie van Onderwijs, het grootste deel. En we zullen ook in contact treden met het ministerie via natuurlijk de president van de Republiek Suriname. Nogmaals dank en u zult nog horen via ons over de verdere stappen die zullen worden genomen vanuit de president.